de tuin. Alles is super gegroeid natuurlijk. Zeker met al die regen. De uitjes. Ik weet niet of ze heel groot worden, maar... Het zijn allemaal rode uien dit. De meeste. De zonnebloem begint wat te komen. Hier en daar. Hier de courgette. Hier zit dat courgette in. En daar zie je ook mooie courgette. De peultjes heb ik allemaal eruit gehaald. Hier staat nog wel wat, maar dat haal ik er ook uit. Ik vind de peultjes niet zo lekker. En niemand in huis vindt het lekker. Dus ja, we hebben er niet veel aan. De komkommer doet het nog steeds niet zo super goed. Er zitten wel bloemen aan. En ook wat vrucht zelfs. Maar ja, we zullen zien of het nog wat wordt. Hier een hoop ui. Witte ui. Deze is wel iets groter geworden. Dus dat is mooi. En daar de aardappel. Die begint al wat te zakken. Het blad begint al wat geel te worden. En daar. Nou, dat is niet veel meer. De slakken hebben erop gezeten. Eén zak heb ik geleegd. Om te kijken hoe dat was. En ik ga zo de volgende legen en de oogst bekijken. Waarschijnlijk zijn ze wat klein. Dat was de eerste zak in ieder geval wel. Omdat het een beetje te droog was. Door het vele blad schermde dat de aarde af en kwam de regen niet zo goed er doorheen. Tenminste, ik vermoed dat dat het is. Hier de boontjes. Die zijn al mooi gegroeid. Er zit al wat bloem op. Hier. Mooie bloemetjes. En hier en daar misschien ook al een stengeltje van een boontje. Nou, dat is misschien bij die andere eerder. Ik zie het hier niet zo heel erg. Hier is de aardappel die vanzelf kwam. Kijk, de vruchtjes. Hier stond courgette, maar die is totaal opgefroten. Dus daar heb ik nu twee rijtjes sperzieboontjes gezaaid. Want dat kon nog. Dus dat probeer ik nu. Hier staan boontjes. Die zijn ook al heel mooi gegroeid. Even kijken hoor. Of ik een boontje kan bespeuren. Ja, hele kleintjes. Even kijken hoor. Oeh, waar is mijn vinger gebleven? Nou, dat lukt niet. Maar in ieder geval daar ergens in de verte zit er eentje. Oké. De mais is ook super groot geworden. Althans, die twee middelste. Deze zijn een stuk kleiner. Het zal aan de aarde liggen. Meer voeding in de aarde, dus dan gaat het allemaal wat harder. Ik ben benieuwd. Ik hoop dat er ook maiskolven in komen. In ieder geval, de ui die ertussen staat, die groeit ook harder dan daar aan de zijkant. Deze staat ertussen. Hier is mijn zielige aardappel. Met alle bladeren opgegeten door die naaktslak. Die zijn echt... Heel vervelend hier. Heel veel van die naaktslakken. Dus, maar ik ga kijken wat er in die zak zit. Daar komen de eerste grote. Ah. Niet veel. Maar.
Nog een mooie. De bak valt om. Een paar kleintjes. Hele kleintjes, die haal ik er ook maar uit, want anders spruit het weer en dan gaat het weer groeien. Wat op zich niet erg is, maar soms wil je wel ook controle hebben over wat je waar plant en groeit. Dit is de uiteindelijke oogst van één zak. Niet mega veel. Wel lekker voor 1 à 2 maaltijden. En ook meer dan wat ik erin gestoken heb. Dus ik denk dat ik het groeien van aardappels in autobanden toch liever heb. Want dat is makkelijker aan te aarden. En toen had ik een hele mooie oogst. Dat was echt veel meer dan dit. Dus dan kan ik geloof dat ik toen 3 banden op elkaar heb. Dus zo hoog waren de planten. En dan produceert hij gewoon meer aardappel. Maar goed, ik heb nog een paar zakken. En elke keer als ik aardappel nodig heb, dan haal ik wat uit de zak. En dat was het weer.